Goedemorgen, welkom op Kopgroep. Dit is vlog 213. En toen wijpte. Ik heb hem bijna op. En wat belooft een hele lange vlog te zijn. Want de rest van de week ga ik alleen maar filmen. En dan ga ik hem één keer op YouTube zetten. Dus gooi dat roze duimpje omhoog. En let's go. Mijn outfit of the day. Shirtje aan van de Primark. Bikini topje van V&D. Een korte broek. Gisteren kort uit Coffee Stop. En ik doe nog schoentjes aan. Want ik ga even een stukje lopen. En kijken of ik het voor mijn kinderen zie. Dus nogmaals, gooi dat roze duimpje omhoog. En heel veel kijkplezier. Want dit wordt een hele lange vlog. Zo heet het waar ik zit. Ik neem jullie mee naar een vuilnisbelt, want we zijn aan de staking. Het ziet eruit, joh. Ik ben aangekomen in Coffee City. Wat ik gisteren ook genoemd. Ik ben ondertussen weer op mijn appartement. Ik ga even zwemmen. Bikini ligt daar. En ik zal vanavond voor jullie nog even een kleine Corfuse shoplog opnemen. Die doe ik er dan bij. Maar dan is het, als je het ziet, is het al zondag geweest. Dus nu, voor mij is het nu donderdag. Dus sorry dat de extra video niet online is gekomen. Maar ik vermaak me hier prima. Dus met deze video hoop ik dat het wat goed gemaakt. Met deze video bedoel ik. Nou, ik ga zwemmen. En ik ga even van alles opnemen nog steeds. Dus. En dan lekker chill aan de bar. En dan een shirtje aan van die van Koffel. Dan moet ik wat broek met een koude shirtje. Later. Dan hebben we straks een barbecue. Het is vandaag vrijdag en we gaan weer vrolijk verder vloggen. Het is dag 3 van mijn vakantie in Corfu. Ik zal even laten zien wat ik aan heb. Jurka van The Sequel. Tasje van The Sequel. Met goedkope slippertjes van de Primark. En mascara van Yves Rocher. Nou, ik ga eten. Hey! Jij lust dat wel, hè? Ontbijtje zit erin. En ik loop nu alvast naar beneden. Ik ben een beetje vroeg. Het gaat pas 10:55. Maar dan kan ik nog even een flesje water halen. Want ik heb zo'n kayaki barbecue. Een excursie. Dan ben ik even in de war. Dus nou de boot op de bus was. En ik dacht de boot. Maar ik neem jullie natuurlijk nog steeds mee. Ik hoop dat jullie nog steeds de lange vlog leuk vinden. Dus nogmaals, roze duimpje omhoog. En ik zal nog veel meer leuke dingen voor jullie opnemen.
verso e cominciare. Voor dit bedje moest ik betalen, voor dit strandstoel. 4,50. Beetje belachelijk, maar ja. Ik had maar één keer vakantie. En dit heb ik gekregen. Ik vind het zo lief. Dus ik denk, ik moet er wel goed voor nemen. En ik ben nog niet bij de barbecue geweest. Nou, bij de barbecue geweest. Ik heb varken, salade, broodje. En een wijntje. Dus ik ga lekker smullen. En dan zie ik jullie straks weer op de boot. Dat was even gezellig. Nu gaan we naar de tweede strandje. Dit is de binnenkant. Ik vind het echt gezellig. Nu ga ik even naar de dek. Nou, ik ben nu op het dek. Hele goede morgen, het is dag 4 op Corfu. Morgen nog en maandagochtend weer vliegen. Ik heb heel erg naar mijn zin. Kijk dan hoe mooi. En die huizen dan ook. Maar nogmaals, een roze duimpje omhoog en ik ga heel veel meer dingen filmen. Het is vandaag zaterdag. Het is een mooie zonnige Corfu. Hey. Vicky? Vicky. Hey! Ja, hallo, dag lieverd. Ik heb alweer lekker gezwommen. Oh, maar ik heb een kleur, joh. Kijk dan, dit is mijn eigen en dit is wat het nu is. Zo, wat verbrand. Terwijl ik me goed insmeer met factor 50. Ik ga nog even een beetje chillen hier, een beetje eten, lekkere dingetjes, mijn vlog terugkijken, wie jullie allemaal al hebben gezien. Ik hoop nog steeds dat jullie dit leuk vinden. Laat me weten hieronder een reactie wat jullie ervan vinden van de vakantievlog. De extra large. Nou. Ik ga nog heel veel dingen voor jullie opnemen. Even een stukje wandelen. Het mooie weer. Hoor al die krekels dan. Ja. En nou ben ik er.
schroefje. Die kant op het schroefje. En dan ga je hier zo de wacht om naar die kant op. Ga je naar mijn plekje. Alles maar rechtdoor, dus ik heb een hele stuk op. Ik denk, toen kom ik dit in één keer tegen. Ik dacht, moet ik ook maar even bekijken. Ondertussen is het alweer heel wat uurtjes later. Ik ben dus naar Goofje dorp geweest. Zweten eruit. Dus ik heb even gezwommen. Kijk. Verbrand. Nou, shirtje aan van het CNA. Broek aan van Primark. Met gouden slippertjes. En ik ga nu lekker eten. Dat heet Goesje. Is dat oké? Het is alweer 20 voor, bijna 1:15 in de nacht. En ik heb mijn koffer open moeten breken. Hij wou niet meer open, terwijl ik de goede code heb ingevoerd. Dus ik nek hem aan bellen, appen. Oh, ze zijn zo dom. Op Facebook heb ik foto's staan. Tip, ga nooit via Nekkerman boeken. Dat zijn stomme mensen. Nou ja, dus meneer Weeskrant komt altijd op mijn gebeurt in me. Ik baal ervan. Ik ga nu lekker slapen. Ik laat me niet verpesten en ik ga de laatste dagje in Carrefour volop van genieten. Dus, welterusten en tot straks. Hele goede morgen. Het is de laatste dag van mijn vakantie. Het is vandaag zondag en ik ga vrolijk verder vloggen in deze mooie Carrefour. Nou, dat ellende van vandaag is ook al verder op zich klaar. Ik heb mijn koffer opgekregen met een brood. Dus. Oh. Maar ik ga misschien moet ik het later maken en dan kan ik de schade halen bij mijn verzekering. Nou ja, ik laat mijn dag niet verpesten. Ik ga lekker zwemmen. En ik probeer nog heel veel leuke dingen voor jullie op te nemen. Want ik ga hier nog volop van genieten. Let's fun! Ondertussen is het weer avond. Ik ga nu lekker eten. Ik zal niet te veel filmen. En ik ga er nog volop van genieten. Ga je nu lekker bij liggen? Lekker tijdens mijn eten, hè? Ochtend, het is vandaag maandag de 26e en ik ga zo lunchen. Ja, ik ga weer naar huis. Naar die verrekte Zuidhoorn. Maar ik laat mijn dag dan niet doorverpesten. We hebben nog een leuke rit voor de boog met de vliegtuig en daar heel lang met de trein. Maar kom op, kop op, leven gaat door en tot de volgende keer. Het is 7:10 en wat zal ik eens nemen als laatste ontbijtje? Maar je krijgt behoorlijk wat. En dat krijg je er ook nog altijd bij. Thank you.
Ik ben weer op de gewone wereld. Ik heb nog niet veel gefilmd, maar het komt wel. En ja, ik zit nu op de trein te wachten. Ja, dan op naar huis weer. Dus ik zal niet te veel filmen nu meer. En ik hoop dat je het nog steeds leuk vindt. En ik sluit natuurlijk vanavond de vlog af. En ga ik hem bewerken en dan ga ik het zo snel mogelijk online zetten. Jullie zien hem nu al. Dus nog heel veel kijkplezier. Ik ben ondertussen alweer 2 uurtjes thuis. Max is in de building. Ik ben in de building. En ga nu als laatst nog even gek doen. Tadam. Ook deze vlag afsluiten met het liedje van Tony Junior op de achtergrond. Nou, ik gooi het altijd los. Oh, wacht. Ik heb nog allerlaatste ding voor jullie. Ik heb hier wat in mijn hand. Dat is voor de extra video van Lady Pink. Afgelopen zondag is geen extra video online gekomen en die week ervoor ook niet. Dus ik ga morgen een extra video online zetten. Misschien wel eerder, maar dat merken jullie vanzelf wel. Nou, gooi dat roze duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren hieronder. Het is gratis. Mijn video te delen en te liken. En als je nog wat leuke ideetjes hebt, laat me weten in de comments. En dan zeg ik zoals altijd, dikke, vette, lieve power. Peace. Dikke doei!